أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Het leven en karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd besproken in verband met de slag bij Uhud. Verdere details zijn als volgt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was het dichtst bij de vijand wat betreft de afstand ertussen, en 15 individuen hielden standvastig stand aan zijn zijde tijdens de slag bij Uhud. Acht waren de muhajirin, waaronder Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Talha, Hazrat Zubair, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Saad bin Abi Waqas, Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah. En 7 waren de Ansar, waaronder Hazrat Khubab bin Munzir, Abu Dajana, Asim bin Sabit, Haris bin Sima, Sahel bin Hunayf en Saad bin Muaz. Sommigen zijn van mening dat het Saad bin Ubadah was. En dat Mohammed bin Maslama ook onder hen was. Anderen hebben gezegd dat 30 individuen standvastig stand hielden tegenover de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En ze zeiden allemaal, mogen mijn gezicht voor het aangezicht van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam blijven. En mogen mijn lichaam voor het zijne blijven. Mogen hij beschermd blijven en mogen mijn leven ter wille van hem worden opgeofferd. In een overlevering is vermeld dat Talha bin Ubaidullah en 11 andere individuen bleven naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In een andere aflevering wordt vermeld dat toen de afgodendienaars de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hadden omsingeld, hij zich te midden van 7 Ansari metgezellen en een Quraishi metgezel bevond. In nog een andere overlevering staat vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alleen bleef, samen met 9 andere individuen, 7 van de Ansar, 2 van de Quraysh en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was de 10e. Het aantal metgezellen dat standvastig bleef naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam varieert in verschillende overleveringen. In de nota die de onderzoekscel heeft verstrekt, staat vermeld dat er 30 metgezellen worden genoemd. Een verklaring hiervoor kan zijn dat het aantal metgezellen in die tijd voortdurend veranderde. De persoon die er 15 zag, noemde er 15, en anderen vermelden het aantal dat ze hadden waargenomen. De metgezellen moeten voortdurend naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn gekomen en weer zijn vertrokken, wat het verschil in aantal zou kunnen hebben veroorzaakt. Niettemin lijkt dit correct, aangezien in de details die in de voorgaande preken zijn vermeld, is vermeld dat de metgezellen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zouden omsingelen, maar de aanval van de vijand de cirkel zou doorbreken. En als gevolg daarvan zouden ze zich verspreiden en zich vervolgens hergroeperen. In ieder geval is het een feit
dat de metgezellen voortdurend blijk gaven van hun standvastigheid en dat geen van hen de dood ook maar in het minst vreesde. Er wordt ook vermeld dat op de dag van de slag bij Uhud de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een eed nam van de metgezellen om hun leven op te offeren. Toen de moslims schijnbaar een nederlaag leden, bleven ze standvastig en begonnen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met hun leven te beschermen. Zozeer zelfs dat sommigen van hen gemarteld werden. Op die dag zwoeren 8 individuen trouw aan de gezegende handen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om bereid te zijn hun leven op te offeren. De namen van de gelukkige individuen die deze eed hebben afgelegd worden als volgt vermeld. Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Ali, Hazrat Talha, Hazrat Zubair, Hazrat Saad, Hazrat Sahel bin Hunayf, Hazrat Abu Dajana, Hazrat Haris bin Sima, Hazrat Khubab bin Munzir en Hazrat Asim bin Sabit. En geen van deze metgezellen werd gemarteld. Het staat geschreven in het boek Ghasais Ashra van Allama Zamakshari dat op de dag van de slag bij Uhud Hazrat Zubair standvastig bleef naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En op dat moment zijn trouw aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beloofde tot aan zijn dood. Dat betekent dat hij beloofde dat hij zijn leven zou geven om hem te beschermen. Maar hij wilde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet verlaten. Wat betreft de standvastigheid en toewijding van de metgezellen, schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib in zijn boek Het leven en karakter van het zegel der profeten het volgende. De heldendaden die door de metgezellen werden getoond, die zich rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hadden verzameld, waren zodanig dat de geschiedenis niet in staat is iets dergelijks te presenteren. Deze mensen zouden rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam draaien, als motten rond een vlam, en zetten voortdurend hun leven op het spel voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De metgezellen zouden elke klap op zichzelf incasseren en samen met het beschermen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleven ze de vijand aanvallen. Hij schrijft verder, maar hoe lang zouden deze paar toegewijden deze grote vloed kunnen weerstaan, die van alle fronten van moment tot moment naar voren raasde, met zijn gruwelijke golven. De moslims zwaaiden heen en weer, welke golf van elke aanval van de vijand, maar zodra de kracht enigszins zou afnemen, zouden deze hulpeloze moslims doorgaan met vechten en om hun geliefde meester heen sluiten. Soms was de kracht van de aanval zo gevaarlijk dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam praktisch alleen zou blijven staan. Er was één gelegenheid, toen er nog maar 12 mannen rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stonden. En er was zelfs een tijd toen er nog maar 2 mensen bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stonden. Onder deze toegewijden zijn de namen van Hazrat Abu Bakr, Hazrat Ali, Hazrat Talha, Hazrat Zubair, Hazrat Saad bin Waqas, Hazrat Abu Dajana Ansari, Hazrat Saad bin Muaz en Hazrat Talha Ansari speciaal opgenomen. Uit deze referentie wordt het aantal metgezellen rondom de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat in verschillende bronnen is aangehaald opgelost. Zoals ik al zei, waren ze vanwege de aanvallen soms minder en soms meer. De beloofde Messias ﷺ legt het uit. Terwijl hij antwoord geeft op een beschuldiging geuit door christenen tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, toen ze beweerden dat hij toestond om te liegen of iets onwaars te zeggen. Een subliem voorbeeld van de leer van onze Heer en Meester, de eerbiedwaardige heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, wordt hier vastgesteld. En het is dat dezelfde Toria waarvan jouw Jesu zich zijn hele leven lang bediende, alsof het moedermelk was, door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd berispt om het zoveel mogelijk te vermijden.
De lexitale vertaling van Toria is dat je tong iets anders uitdrukt dan je hart bedoelt. Wat betekent dat je iets zegt dat twee betekenissen heeft. Terwijl hij dit verduidelijkt, legt de beloofde Messias het woord Toria verder uit. Ik heb de lexicale definitie al gegeven. De beloofde Messias legt verder uit dat, in een tijd van wanorde om een zaak uit angst te verbergen, of met de bedoeling een geheim te verbergen, volgens de voorschriften van de wijsheid, zou het met zulke voorbeelden en op zodanige wijze moeten worden uitgedrukt, dat een intelligent persoon het begrijpt en een dwaas mens het niet begrijpt. Dat betekent op een verstandige manier spreken, zodat het geen leugen is, maar ondanks de uiteenlopende betekenissen, een intelligent persoon de werkelijke feiten van de zaak begrijpt. Terwijl een onintelligent persoon het niet begrijpt. Eerder wordt zijn aandacht elders afgeleid, maar de beloofde Messias verklaart dat het bewezen is volgens de ahadith dat dit in strijd is met het hoogste niveau van rechtvaardigheid. De beloofde Messias heeft dit uitgebreid uitgelegd. Het kan dus nooit bewezen worden over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat hij loog. Dit is een samenvatting van wat de beloofde Messias verklaart. Dat volgens de christenen de persoon die zij God noemen zich in zo'n toestand bevindt dat hij zijn woorden bij de kleinste zaken verdraait. Niettemin zegt de beloofde Messias, terwijl hij dit uitlegt, het was gewaarschuwd door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om zoveel mogelijk te vermijden, zodat de strekking van een verklaring niet op een leugen zou lijken, zelfs niet in zijn uiterlijke vorm. Maar wat kan ik zeggen en wat kan ik schrijven over jou, Jesu, die een dergelijke volharding niet in waarheidsgetrouwheid kon handhaven? Een persoon die aanspraak maakt op goddelijkheid had als een brullende leeuw ter wereld moeten komen, in plaats van zijn hele leven Toria te adopteren, en al zijn uitspraken te doen op een manier die lijkt op leugens, en daarmee te bewijzen dat hij niet tot de perfecte personages behoort, die zichzelf aankondigen tegenover hun vijanden. Geen zorgen tonend over de dood. Ze vertrouwen volledig op God. De persoon die jij God noemt, heeft zijn hele leven Toria gepleegd en toont in geen enkel stadium lafheid. Dat wil zeggen, degene die Allah vertrouwen, of degene van wie zij beweren dat hij God is, in feite doen zelfs de profeten van God dit niet. Ik ben werkelijk tot tranen gebracht als ik me voorstel hoe ik zou reageren als iemand bezwaar zou maken tegen de timide toestand en het gebruik van Toria, wat een vorm van onwaarheid is, van zo'n zwakhartige Jesu, als ik me Sayyidul Mursalin, het hoofd van de boodschappers, voorstel, terwijl hij allemaal alleen was tijdens de slag bij Uhud, en met getrokken zwaard verkondigde dat ik Mohammed sallallahu alaihi wasallam ben. Ik ben de profeet van God, ik ben de zoon van Abdul Muttalib, en aan de andere kant zie ik Jesu trillend voor me. Terwijl hij zijn discipelen vermaande om het aan niemand te vertellen, dat hij Jezus Christus is, wat in strijd was met de werkelijkheid, ook al zou deze verklaring niemand ertoe hebben gebracht hem te vermoorden. Ik ben verdronken in een oceaan van verbijstering en vraag: O mijn God, zelfs deze persoon wordt een profeet genoemd, terwijl dit zijn standaard van moed is op het pad van God. De uitdrukking van verbazing van de beloofde Messias over het Bijbelse verslag van Jezus was in de vorm van een contra-accusatief antwoord. Het was niet zo dat de beloofde Messias het profeetschap van Jezus verwierp. De beloofde Messias verwierp niet dat Jezus een profeet was. Hij benadrukte eerder de toestand van de profeet, die zij in hun eigen schrift presenteren, en hem tot de zoon van God maken. Vervolgens proberen ze de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te beschuldigen door te zeggen dat hij liegen of laf handelen toestond. Ibn Ishaq schrijft dat toen de ongelovigen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hadden omsingeld, hij zei: wie zal zichzelf opgeven omwille van mij? Ziyad bin Sakan stond op met 5 Ansari metgezellen.
Volgens sommige overleveringen was hij Ammara bin Yazid bin Sakan en met grote moed gaven ze één voor één hun leven. Dit ging door totdat alleen Ziad of Ammara overbleef. En ook hij liep meerdere verwondingen op. Vervolgens keerde een contingent moslims terug en dreef de afgodendienaars weg van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hierna zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: breng Ziad bin Sakan bij mij. Hij werd naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gebracht, in een staat waarin hij zijn laatste adem uitblies. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat we hem dicht bij hem moesten brengen, en de metgezellen deden dat ook. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bewoog zijn voeten naar hem toe, en dus legde hij zijn hoofd op de gezegende voeten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen Hazrat Ziad overleed, rustte zijn wang op de gezegende voeten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij had 14 wonden op zijn lichaam opgelopen. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib zegt: bij een gelegenheid toen er een buitengewone golf van aanvallen door de Quraysh ontstond, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: wie biedt op dit moment aan zijn leven op te offeren voor de zaak van Allah? Deze stem bereikte toevallig de oren van een Ansari die samen met 6 andere metgezellen uit Ansar naar voren kwam, en ieder van hen gaf zijn leven, vechtend rondom trek van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het hoofd van deze partij was Ziad bin Sakan. Na deze aanval beval de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat Ziad naar hem toe moest worden gebracht. Dat wil zeggen, toen de aanval van de ongelovigen in intensiteit afnam en de andere metgezellen zich hergroepeerden, waardoor het gebied iets minder druk werd, gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam opdracht om Ziad naar hem toe te brengen, die gewond op de grond lag. De mensen brachten hem en presenteerden hem voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Destijds was er nog wat leven in Ziad, maar hij was in zijn laatste adem. In deze toestand hief hij met enorme inspanning zijn hoofd op en plaatste zijn gezicht op de voeten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En het was juist in deze toestand dat hij zijn leven opgaf. Met betrekking tot het martelaarschap van Hazrat Musab bin Umair staat geschreven dat Hazrat Musab bin Umair voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vocht en werd gemarteld terwijl hij vocht door Ibn Kamia. In historische verslagen wordt vermeld dat tijdens de slag bij Uhud Hazrat Musab bin Umair de vaandeldrager was en zijn verantwoordelijkheden met grote toewijding uitvoerde. Op de dag van Uhud had Hazrat Musab bin Umair de vlag in zijn hand, toen Ibn Kamia, die op een paard zat, hem aanviel, waardoor zijn rechterarm die de vlag vasthield, werd afgesneden. Hierop hield hij de vlag met zijn linkerhand vast. Ibn Kamia viel hem opnieuw aan en sneed ook zijn linkerhand af. Vervolgens drukte hij de moslimvlag tegen zijn borst. Ibn Kamia viel voor de 3e keer aan en bracht met zijn speer een fatale slag toe aan de borst van Hazrat Musab. De speer brak en Hazrat Musab viel op de grond. Hierna liepen 2 mannen van de Banu Abduddar, Suwaibat bin Saad bin Harmala en Abu Room bin Umair richting de vlag. En Abu Room bin Umair pakte de vlag op. Het bleef in zijn bezit totdat de moslims terugkeerden naar Medina. Dit is vermeld in een geschiedenisboek. In sommige andere overleveringen wordt echter vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de vlag aan Hazrat Ali gaf. Terwijl hij dit incident vermeldt, schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib: het leger van de Quraysh had hen vrijwel vanaf alle 4 de fronten omsingeld en bleef de moslims van moment tot moment verpletteren door middel van herhaalde aanvallen. Maar zelfs na dit alles zouden de moslims zichzelf waarschijnlijk kort daarna hebben herwonnen. Maar de verontwaardiging was dat een gedurfde krijger uit de Quraysh, genaamd Abdullah bin Kamia, Musab bin Umair, de vaandeldrager van de moslims, aanviel en zijn rechterhand afhakte met de slag van zijn zwaard. Musab pakte onmiddellijk de vlag vast met zijn andere hand en rukte op om Ibn Kamia te confronteren. Maar bij zijn tweede slag werd ook de andere hand afgesneden. Hierop voegde Musab zijn beide afgehakte handen samen in een poging om te voorkomen dat de islamitische vlag zou vallen en hield het tegen zijn borst.
waarop Ibn Kemia hem voor de derde keer sloeg en deze keer werd Musab gemarteld en viel op de grond. Wat de vlag betreft kwam een andere moslim onmiddellijk naar voren en pakte het vast. Maar aangezien de grootte en het figuur van Musab leken op de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dacht Ibn Kemia dat hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had gedood. Het is ook waarschijnlijk dat dit plan van hem louter werd geleid door motieven van kattenkwaad en bedrog. In ieder geval toen Musab werd gemarteld en viel, Ibn Kemia riep uit dat hij Mohammed sallallahu alaihi wasallam had gedood. Bij dit nieuws verloren de moslims alle kalmte die er nog in hen zat en hun kracht werd volledig verspreid. Zoals ik al heb vermeld, veranderde het tijdelijke wegvallen van de concentratie van de moslims de overwinning van het moslimleger in een tijdelijke nederlaag. In de geschiedenis van de oorlogvoering wordt de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam echter beschouwd als de grootste commandant en expert in het geven van wijze en beslissende bevelen. Hij hield de steeds veranderende situaties in de strijd nauwlettend in de gaten. Hij was in staat zijn verspreide zwakkere leger te beschermen tegen een leger dat 4 keer zo groot was, waardoor hij de vijand ervan weerhield zijn kwade bedoelingen te verwezenlijken om het moslimleger volledig te verpletteren. Na het martelaarschap van Hazrat Musab bin Umair gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de moslimvlag aan Hazrat Ali. Hij nam de vlag in zijn hand en stond tegenover de vijand. Doordrenkt van het verlangen naar de overwinning, zijn zwaard bleef de een na de ander slaan, waardoor het moslimleger zijn vastberadenheid hervond. Hazrat Ali verzamelde zich met een kleine groep van het moslimleger rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vocht totdat ze een uitweg vonden uit de belegering van de afgodendienaars. Dus onder leiding van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vond deze kleine bende een uitweg en baande zich een weg naar het verspreide moslimleger, dat zijn vastberadenheid aan het verliezen was na het horen van het nieuws dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was gemarteld. Als gevolg hiervan begonnen de ongelovigen van Mekka voortdurend aanvallen uit te voeren op het moslimleger, om hun ontsnapping te laten mislukken. De strategie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om zich terug te trekken was echter zo succesvol, dat deze handvol mensen schouder aan schouder in een halve cirkel kon staan, en terwijl ze alle aanvallen van de vijand verpletterden, zichzelf naar de vallei lieten glippen. De vijand deed zijn uiterste best om hen te omsingelen, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam versloeg de zwermen van hun aanvallen en baande zich een weg vooruit. Er is ook sprake van een toestand van slaap en sluimering, die de metgezellen overviel terwijl ze vochten tijdens de slag bij Uhud. Allah de Almachtige bracht omstandigheden teweeg die ervoor zorgden dat ze in slaap vielen. De details hiervan zijn zodanig dat Hazrat Zubair bin al-Awwam overlevert. Toen het tij keerde tijdens de slag bij Uhud, bevond ik mij dicht bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen we allemaal verward en bang waren, daalde er een soort slaapachtige toestand over ons neer. De omstandigheden waren zodanig dat het leek alsof we door een slaap werden overvallen. Daarom was er niemand van ons wiens kin niet op zijn borst lag. Dat wil zeggen, hun hoofden vielen naar beneden vanwege de slaaptoestand. Hij vervolgt: bij Allah, het leek mij alsof ik de stem van Mu'tib bin Qushayr Ansari in een droom hoorde. Hij zei, als we de bevoegdheid hadden om een beslissing te nemen, zouden wij hier nooit op deze manier vermoord worden. Mu'tib bin Qushayr Ansari was een metgezel die deelnam aan de Beit Uqba, de slag bij Badr en de slag bij Uhud. Ik herinnerde me deze woorden van hem, terwijl ik hem in de droom zag, toen Allah de Almachtige met betrekking tot dit incident openbaarde. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يخشى طائفة منكم وطائفة قد أحمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله. Toen zond hij na de smart een vredige sluimer over u neder,
die een deel uur overviel, en het andere deel was bezorgd over zichzelf, terwijl zij ten onrechte over Allah de gedachte der onwetendheid koesterden. Zij zeiden, hebben wij iets met de zaak uit te staan? Zeg, de zaak is geheel in Allah's handen. Hazrat Ka'b bin Amr Ansari vertelt bij een gelegenheid op de dag van de slag bij Uhud, behoorde ik tot 14 van mijn mensen naast de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Daarom werden we overvallen door een toestand van sluimering, die diende als een bron van vrede. Dit wil zeggen, het was een sluimering die in vrede bracht. Ondanks dat we in een staat van strijd verkeerden, was het zo'n sluimer die ons rust schonk. Er was niemand van ons bij wie de geluiden van het snurken niet te horen waren. Hij vervolgt, ik zag dat het zwaard van Bishr bin Bara bin Marur uit zijn hand gleed, zonder dat hij het zelfs maar voelde vallen. Ondertussen lanceerden de afgodendienaars aanval op ons. Hazrat Khalifatul Masih IV heeft het commentaar op dit vers geschreven en verklaart, het is mogelijk dat hij het gevoel had alsof het zwaard was gevallen. Omdat ze destijds overmand waren door een toestand van sluimering en de wapens die ze stevig vasthielden, zouden in hun greep zijn losgeraakt, waardoor de wapens vielen. Er is in ieder geval het woord nuaas gebruikt. En in het licht van de verschillende aspecten van de betekenis van het woord amanat nuaas kan de vertaling worden samengevat als na het verdriet heeft hij vrede op je neergezonden, een vorm van slaap of een toestand van sluimering die vrede schonk. Of je een staat van vrede schonk waarvan de impact een element van slaap had of slaap omvatte. De betekenis van amanat nuaas is ook een tijdelijke toestand waarin men overmand wordt door sluimering. En tijdelijk valt het hoofd neer, maar het woord nuaas dat hier is gebruikt, verwijst niet naar dit soort sluimering. Het is eerder een toestand die zich bevindt tussen wakker zijn en slapen. Voordat je in slaap valt, kom je in een tussenfase van de slaap, waardoor je hele lichaam ontspannen raakt. En dit op zichzelf brengt een staat van vrede teweeg. Als deze staat van ontspanning aanhoudt, leidt het tot een slaaptoestand. In zo'n toestand zal iemand, zelfs als hij loopt, niet vallen. In feite zullen ze een plotselinge schok voelen voordat ze vallen, en zouden ze weten in welke staat ze verkeerden. Als ze echter in een slaaptoestand terechtkomen, hebben ze geen controle over hun lichaam. Niettemin is het mogelijk dat Bishr bin Bara ook overmand was door een toestand van diepe slaap. Maar ondanks dat het een staat van oorlog was, was het niettemin een staat van vrede. En in zo'n toestand kan men ook vallen. Dus zelfs als wordt aangenomen dat dit het geval is, zou de greep van zijn hand zijn losgeraakt en is het zwaard gevallen. Dit is echter zo'n toestand dat men zich onmiddellijk realiseert dat ze op het punt staan in een staat van diepe slaap te komen en dat iemand plotseling schrikt en wakker wordt. Daarom zegt Allah de Almachtige dat hij hen een staat van vrede schonk, wat vergelijkbaar was met een toestand van sluimering, maar niet zo diep als de slaaptoestand waarbij iemand geen controle over zijn lichaam heeft. Dit gaf hen een gevoel van vrede, maar maakte hen niet volledig inactief. Op dezelfde manier vermeldt Abu Talha in een hadith van Bukhari dat ze precies in het midden van de slag bij Uhud overmand werden door een toestand van sluimering. Deze sluimertoestand is er één die al eerder is genoemd. Hazrat Talha stelt dat het zwaard op het punt stond te vallen en dat hij het dan weer zou vastpakken. Deze hadith laat dus zien dat het niet zo'n slaaptoestand was, waardoor dingen uit hun handen vielen, of ze vielen tijdens het lopen. Het was een rustige toestand. Maar toch hadden ze nog steeds controle over hun lichaam. De wapens zouden op het punt staan te vallen, maar ze zouden het weer vastgrijpen. Deze toestand van sluimering ontstond niet slechts voor een plotseling moment. Het was eerder een staat die hen een tijdje bleef overweldigen. Er is een overlevering in Tirmizi Abwabul Tafsir van Hazrat Abu Talha die vermeldt: op de dag van Uhud keek ik op en zag dat iedereen in een toestand van sluimering terecht kwam en achter hun schilden naar beneden zakte. Als gevolg van wakker blijven of extreme vermoeidheid verkeerden de metgezellen in een zeer slechte toestand. En doordat ze door deze toestand werden overmand, schonk Allah de Almachtige hen een staat van troost en vrede. Hij vertelt verder
dat dit niet het geval is waarbij het slechts één soldaat overkomt, maar in feite alle metgezellen die samen met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de strijd waren tegen de vijand, werden plotseling door deze toestand overwonnen, alsof deze uit de hemel neerdaalde en bedekte ze allemaal. Destijds hadden ze dringend behoefte aan een staat van vrede en aan de mogelijkheid om zichzelf op te frissen. En dit was geen tijd om te slapen. In zulke omstandigheden waarin men extreem vermoeid is, kunnen ze door zo'n staat worden overgenomen. Hoe dan ook, het feit dat een hele groep mensen in één keer in een toestand van sluimering terechtkomt, en dat ook in een tijd waarin een gevecht gaande is en er een groot risico is van de vijand, is inderdaad een wonder en niet alleen maar toeval. Dit kan een individu overkomen, maar dit was echter niet louter toeval. Het was eerder een wonder en een bijzondere vorm van vrede. Werd hun destijds toegekend door Allah de Almachtige. Allama Abdul Razak heeft overgeleverd van Zohri dat op de dag van Uhud de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 70 keer werd aangevallen met het zwaard, maar Allah de Almachtige redde hem van elke aanval. Ibn Hajar Asqalani zegt dat het mogelijk is dat Zohri het letterlijk op 70 heeft gesteld, of verwijst hiernaar om hiermee een groot aantal aan te duiden. De beloofde Messias zegt, degene die tijdens de strijd naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond, werd als de moedigste beschouwd. Aangezien de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de positie zou staan waar het meeste gevaar bestond. Heilig is Allah, wat een verheven rang bezat hij. Neem het voorbeeld van Uhud, waar er een meedogenloze aanval met het zwaard plaatsvond en de gevechten waren zo hevig dat de metgezellen het niet konden verdragen. En toch bleef dit moedige individu dapper doorvechten. Er rust geen schuld op de metgezellen, want Allah de Almachtige heeft hen vergeven. In feite was de wijsheid hierachter, zodat de moed van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam gemanifesteerd kon worden. De beloofde Messias zegt, op een gegeven moment was er een aanval met zwaarden vanuit alle richtingen. En toch verkondigde hij openlijk zijn profeetschap en zei, ik ben Mohammed, de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Er wordt gezegd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 70 wonden opliep, maar de wonden waren niet diep. Dit was het grote morele karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Abu Amr vertelt over het incident waarbij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in een greppel viel. De overlevering is als volgt. Abu Amr Fasik groef een aantal graven op het slagveld van Uhud, zodat de moslims erin zouden vallen zonder ze daar te beseffen, en zo verlies zouden lijden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam viel ook in een van hen, zich niet realiserend dat deze er was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam viel bewusteloos en hij verwondde zijn beide knieën. Hazrat Ali rende snel naar hem toe en pakte hem vast. En Hazrat Talha bin Ubaidullah tilde hem op en hielp hem eruit. De ellendige Ibn Taymiyyah was de reden voor de val van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Aangezien hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanviel en hem met zijn zwaard sloeg. Het zwaard raakte de nek van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hoewel het zwaard zelf geen impact op hem had, veroorzaakte de kracht van de klap echter zo'n schok in zijn gezegende nek, dat hij daarna gedurende een maand of langer ongemak in zijn nek ervoer. Tegelijkertijd begon hij stenen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te gooien, waarvan er één hem in de rug raakte. Utba bin Abi Waqqas, de broer van Saad bin Abi Waqqas, gooide ook een steen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die hem in de mond sloeg, waardoor zijn onderste vierde of de tand tussen de voor- en hoektand brak. Op dezelfde manier was zijn onderlip ook opengespleten. Imam Ibn Hajar Asqalani zegt dat er een stuk van zijn tand afbrak, in plaats van dat de hele tand van de wortel afbrak. Toen Saad bin Abi Waqqas, de broer van Utba, hoorde dat het zijn broer was die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanviel, ging hij het vijandige leger binnen en zocht hem met wraakzucht in zijn gedachten. Hij zegt zelf, er is misschien niets meer dat ik in de wereld verlangde dan hem te doden. Utba ontweek hem achter en ontsnapte. Saad keerde nog een keer terug om hem te zoeken, maar elke keer ontweek hij hem. Toen hij op het punt stond voor de derde keer te gaan, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen Hazrat Saad, o dienaar van God, bent u van plan uw leven te geven? Hazrat Saad zegt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem op deze manier tegenhield en daarom ging hij niet.
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verrichtte het volgende gebed tegen Utba bin Abi Waqqas. O Allah, laat niet nog een jaar voorbij gaan voordat hij sterft in de staat van een ongelovige. O Allah, laat niet nog een jaar voorbij gaan voordat hij sterft in de staat van een ongelovige. Allah de Almachtige accepteerde zijn gebed, want op dezelfde dag doodde Hazrat Hatib bin Abi Balta hem. Hazrat Hatib zegt, toen ik de verdorven durf van Utba bin Abi Waqqas zag, vroeg ik onmiddellijk aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waar Utba was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wees hem mij op de richting waar hij was gegaan. Ik ging meteen achter hem aan, totdat ik hem eindelijk vond. Ik sloeg hem snel met mijn zwaard, waardoor hij in zijn nek werd gesneden en zijn hoofd op een afstand viel. Ik nam bezit van zijn zwaard en paard en bracht ze naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen hij dit nieuws hoorde, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tweemaal: Allah is tevreden met jou, Allah is tevreden met jou, Allah is tevreden met jou, Allah is tevreden met jou. Bij deze aanval brak ook de helm die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam droeg. En vanwege de voortdurende aanvallen van de vijand liep de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verwondingen op aan zijn gezicht en snijwonden op zijn huid. Een van de mensen die het gezegende gezicht van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanviel, was Abdullah bin Shahab Zohri, die later de islam accepteerde. Deze details zijn nog gaande en zullen in de toekomst worden vermeld, als God het wil. Op dit moment wil ik enkele overledene leden vermelden. De eerste vermelding betreft de gerespecteerde Abu Hilmi Muhammad Ukasha Sahib uit Palestina. Sharif Ode Sahib schrijft over hem: een paar dagen geleden werd onze Ahmadi-broeder in Gaza, Mohammed Ukasha Sahib, op brute wijze gemarteld. Zijn lichaam werd op enige afstand van zijn huis gevonden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. De overledene was een oprechte Ahmadi. Hij werd 75 jaar oud. Hij migreerde van zijn dorp naar de stad Jabalia in Gaza, waar hij in een vluchtelingenkamp woonde. Hij heeft 7 zonen, 5 dochters en 35 kleinkinderen. Een van zijn kleinzonen zegt dat ze al enkele weken geen contact met hem konden opnemen. Tijdens de tijdelijke pauze in de strijd ging hij hem zoeken, maar vond hem niet bij hem thuis. Zijn lichaam werd 100 meter van zijn huis tussen de dode lichamen gevonden. Hij was in het hoofd geschoten en gemarteld. Een Ahmadi in Gaza genaamd Yasser Shaheen Sahib zegt: 10 jaar geleden heeft de overledene een schotelantenne laten installeren en vroeg me om hem te helpen met MTA-kanaal te vinden. In die tijd leerde ik via hem over Ahmadiyyat. Enige tijd later gaf hij mij verdere details over de gemeenschap en stuurde me enkele boeken. Dan zouden we nog een tijdje debatteren. Vervolgens sprak ik het istikhara-gebed uit, waarna mijn vrouw en ik trouw beloofden. Mohammed Ukasha Sahib was erg blij met het feit dat ik trouw beloofde. Daarna werd onze relatie alleen maar sterker. Hij vertelde mij urenlang het commentaar op Koranverzen. Hij las fragmenten voor uit Tafsir Kabir voor mij en legde mij begrippen als intrekking uit. Zijn manier van spreken was heel sympathiek. Hij was al een tijdje bezig met het schrijven van een boek en hij belde me om naar zijn boek te luisteren om het te verbeteren. En hij zou verschillende zaken ter discussie brengen. Het was zijn bedoeling om zijn huis uit te breiden met een bibliotheek, waarin hij fotokopieën kon hebben van de literatuur van de gemeenschap. Zijn familie was echter wreed tegen hem, omdat hij een Ahmadi was, en dus kon hij zijn wens niet vervullen. Het was via hem dat ik kennis maakte met de gemeenschap in Gaza. We bezochten hem allemaal in zijn zitkamer. In zijn laatste jaren bleef hij vanwege zijn slechte gezondheid vaak thuis, omdat het moeilijk voor hem was om zich te verplaatsen. Een andere Ahmadi uit Gaza zegt: de overledene was lang, slank en had een witte baard. De impact van zijn vroomheid en deugdzaamheid kon onmiddellijk worden gevoeld door iedereen met wie hij sprak. Hij was altijd bezig met het gedenken van God en het lezen van de literatuur van de gemeenschap. Het was zijn grote wens dat de gemeenschap een moskee dicht bij zijn huis zou hebben. Tijdens de oorlog in 2014 schreef hij een artikel waarin hij zei dat de dag nabij was waarop graven zouden worden gebombardeerd en hun grafstenen vernield zouden worden. Dit was precies wat er gebeurde. Ondanks dat hij in moeilijkheden verwikkeld was, ontmoette hij iedereen altijd met een glimlach. Hij was erg genereus, intelligent
en kon vrij snel lezen wat de ander dacht. Dr. Yusuf Sahib zegt, broeder Hilmi was heel oprecht en was een echte Ahmadi. Zelfs voordat hij een Ahmadi werd, waren zijn mentaliteit en omgang als die van een Ahmadi. Dus zodra hij over de gemeenschap hoorde, beloofde hij trouw. Na trouw te hebben beloofd, sprak hij met geleerden en andere plaatselijke bewoners over Ahmadiyyat, waardoor hij te maken kreeg met veel tegenstand en moeilijkheden van zijn familie. In zijn laatste dagen liep hij met krukken en kwam als eerste aan voor het vrijdaggebed of een andere bijeenkomst, ondanks dat hij grote moeilijkheden en gevaren ondervond vanwege de tegenstanders. Hij bood zijn financiële bijdrage aan voordat anderen dat deden, ondanks dat hij niet veel had. Het was zijn wens dat de gemeenschap en haar overtuigingen over de hele wereld zou worden verspreid, omdat zij de oplossing bieden voor alle problemen van de mensheid. Hij was van plan zijn huis en een deel van zijn land aan de gemeenschap te schenken, zodat daar een moskee en het hoofdkwartier van de gemeenschap konden worden gebouwd. Maar zijn vijandige familieleden verhinderden dit. Mogen Allah de Almachtige zijn positie verheffen en zijn kinderen de ontvangers van zijn gebeden maken. Mogen zijn kinderen en familieleden Ahmadiyyat de ware islam begrijpen en getuigen zijn van vrede en veiligheid. Mogen Allah de Almachtige vrede in hun regio tot stand brengen, de onderdrukkers stoppen en hen elimineren. Israël begint ook een militaire operatie aan zijn grens met Libanon, om Hezbollah te bestrijden, waardoor de omstandigheden alleen maar zullen verslechteren. Op dezelfde manier zijn de VS en Groot-Brittannië een militaire operatie begonnen tegen de Houthi-stam in Jemen. Al deze zaken breiden de oorlog alleen maar verder uit. Nu hebben veel commentatoren gezegd dat een wereldoorlog dichterbij lijkt te komen. Er is grote behoefte aan gebeden. Mogen Allah de Almachtige de mensheid begrip en wijsheid schenken. Ik zal nog een ander overleden lid noemen. Amtun Nasir Zafar Sahiba, echtgenote van Haider Ali Zafar Sahib, een missionaris die in Duitsland dient. Ze is een paar dagen geleden overleden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bij de genade van Allah was een Musia. Naast haar man laat ze een zoon en 2 dochters achter. Haar grootvader van moederskant, Chaudhry Aminullah Sahib, was een metgezel van de beloofde Messias. Haider Ali Zafar Sahib schrijft, ik ben een missionaris en heb verschillende keren in het vakgebied gediend. Ze heeft ongeveer 12 jaar gescheiden van mij gewoond, maar heeft er nooit bij mij over geklaagd. Toen er een keer iets gebeurde dat haar verontrustte, vroeg ik haar waarom ze het mij niet eerder vertelde. Als antwoord hierop zei ze dat ze mij niet wilde storen, terwijl ik in het vakgebied diende. In Frankfurt was ze ook lokale voorzitter voor de vrouwenvereniging, voor de Beit Sabu Jamaat. Gedurende het jaar waarin het Khilafat-jubileum plaatsvond, was ze president voor de vrouwenvereniging van Frankfurt. Ze was zeer regelmatig in het bidden en vasten, ze verrichtte tahajjud aan en reciteerde regelmatig de Heilige Koran. Ze was zeer liefdadig en zorgzaam en zou haar financiële bijdrage op tijd vervullen. Mogen Allah de Almachtige haar zijn genade en vergeving schenken. De volgende vermelding is van Nasim Akhtar Sahiba, echtgenote van Habibullah Kahlo Sahib van Gatalia. Zij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bij de genade van Allah de Almachtige was ze een Musia en betaalde ze al haar wasiyat chanda voor haar overlijden. Ze betaalde zelfs het deel dat tijdens haar leven uit haar bezittingen verschuldigd was. Naast haar man laat ze 6 zonen en 2 dochters achter. Een van haar dochters overleed tijdens haar leven. Ze voedde haar kinderen met grote liefde op en gaf hen onderwijs. 4 van haar zoons hebben hun leven toegewijd. Een van haar zoons, Naveed Adil Sahib, dient als missionaris-leider in Liberia. Omdat hij in het vakgebied diende, kon hij haar begrafenis niet bijwonen. Hij schrijft, Ahmadiyyat kwam haar familie binnen via haar vader, Mola Bakhsh Sahib, die de belofte van trouw aflegde tijdens het tijdperk van de tweede khalifa. Ze had een aanzienlijke religieuze kennis. Soms vroegen mensen die haar zouden ontmoeten naar haar formele opleiding, maar veel seculier onderwijs had ze niet. Zij, namelijk zijn moeder, zei vaak, haar interesse in religieuze kennis van haar vader kwam
omdat hij naar de dars en lezingen in de moskee luisterde en deze thuis zonder mankeren herhaalde. Ouders kunnen dus een grote impact hebben als ze thuis zo'n discussie voeren. Haar liefde voor de gemeenschap en het gelafat was grenzeloos. Ze was onbevreesd en had grote eer voor haar geloof. Ze kon het niet verdragen om iets tegen de gemeenschap en de beloofde Messias te horen. Ze was zeer regelmatig in het bidden en verrichtte ook het tahajjud-gebed. Ze voerde regelmatig de i'tikaaf uit, behalve tijdens de laatste jaren van haar leven. Ze voltooide de volledige recitatie van de heilige Koran, 3 tot 4 keer tijdens de Ramadan. Ze dacht altijd aan God en reciteerde de roet. Een keer viel ze per ongeluk en brak haar been. Destijds waren ik, namelijk haar zoon, Adil Sahib, die dit schrijft, en mijn broer bij haar. Net toen het tijd was om te gaan, viel ze en brak haar been. Ze zei dat ik moest gaan en mijn plichten moest vervullen. En ze belde haar schoonzoon vanuit een naburige stad en ging met hem mee naar het ziekenhuis. Ze vertelde mij, namelijk haar zoon, het is jouw plicht om onmiddellijk je geloof te gaan dienen. Naveed Adil Sahib zegt, 7 jaar later ging ik haar bezoeken terwijl ik op vakantie was. En ze vertelde me dat leven en dood in de handen van God zijn. Je kunt voor niemand voorspellen wanneer de tijd daar is. Als er iets van deze aard gebeurt, verlaat je dienst niet om te komen, maar blijf liever waar je bent. Hij bleef dus in zijn Jamaat-centrum en kon de begrafenis van zijn moeder niet bijwonen. Vervolgens zal ik de gerespecteerde Mubaraka Begum Sahiba vermelden. Echtgenote van Rashid Ahmed Samir Sahib uit de staat Bashirabad. Zij is onlangs overleden, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmadiyyat kwam haar familie binnen via haar vader, Bahavul Haq Sahib, die in 1948 trouw beloofde op de handen van Hadr Khalifatul Masih II. Ze bezat buitengewone kwaliteiten, ze verrichtte regelmatig de 5-dagelijkse gebeden en tahajjud. Ze was een vrome en deugdzame vrouw die onbaatzuchtig de gemeenschap diende. Ze kreeg de kans om de gemeenschap in verschillende hoedanigheden te dienen. Ze was ook president van Lajna. Ze heeft bijna haar hele leven de gemeenschap gediend. Ze leerde de heilige Koran aan honderden jongens en meisjes. Ze nam de sluier met grote zorg in acht en prentte deze gewoonte bij meisjes in. Ze was actief in het dienen van de mensheid. Ze vervulde de behoeften van de armen en weduwen. Ze hielp vele arme meisjes en weesmeisjes met trouwen. Ze leerde veel meisjes naaien en borduren. Elke vrijdag ging ze 2 uur voor het vrijdaggebed naar de moskee en maakte zelf de vrouwenruimte schoon. Daarna sprak ze vrijwillige gebeden uit. Ze was zeer trouw en betrouwbaar. Veel vrouwen vertrouwden haar om hun sieraden en geld te bewaren. Vanwege haar betrouwbaarheid. Ze maakte nooit ruzie met iemand en was ook nooit respectloos. Ze bezat een zeer hoge moraal. Bij de genade van Allah de Almachtige was een Musia. Toen ze deelnam aan het plan van de Siyad, schreef ze ook haar dochters in. Op deze manier moedigde ze ook andere vrouwen in haar dorp aan om Siyad te doen. Naast haar man laat ze een zoon en 5 dochters achter. Ze was de schoonmoeder van missionaris Usman Ahmed Sahib, werkzaam bij de Rakim Press in Sierra Leone, en missionaris Sadat Ahmed Sahib, werkzaam in Burkina Faso. Haar beide dochters, die met deze missionarissen zijn getrouwd, konden tijdens haar laatste momenten niet bij haar zijn. Ze bleven op hun dienstplaatsen. Haar dochter Asifa Sahiba schrijft: ik heb de kans om samen met mijn man Usman Ahmed Sahib in Sierra Leone te dienen. Omdat ik in het vakgebied diende, kon ik de begrafenis van mijn moeder niet bijwonen. Op dezelfde manier heeft mijn jongere zus, Mariam Bushra, is in Burkina Faso en kon er ook niet bij zijn. Mogen Allah de Almachtige hen geduld en kracht schenken en mogen hij genade en vergeving schenken aan de overledene. Mogen haar gebeden voor haar kinderen vervuld worden. Alhamdulillah, alhamdulillah,
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر